Facile die werkt veel meer vanuit, oké, we gaan gewoon nu, er is een beat en ik ga nu een take doen en dan zie ik waar dat me heen brengt. Ik vind het heel interessant om dat te zien, omdat er dan wel echt zo weer andere melodielijntjes uitkomen waar ik dan minder snel op zou komen. Veilig in je armen lees. Geen rijmwoord op lees. Dat had ik nog niet verteld, Dylan. Maar dat is wel waar ik een beetje op mijn rijmen daar. Bij Ginge had ik heel erg het gevoel van gewoon plezier hebben, goed nummer maken, goed eraan werken. Dus dat vind ik wel heel fijn. Dat het wel vrij voelt. Als je lacht. En Ginge zingt heel goed. Dus dat is ook wel leuk. Oh, thank you. Het liedje gaat over wat er gebeurt als de dag overgaat in nacht. Er is altijd wel echt iets magisch over als de zon niet meer schijnt en als het donker is. We hadden het over spelen, dat je veel meer in een soort van avontuurlijke modus komt. Ja, lekker dansen en spelen en op avontuur willen en veel meer durven, grenzen vervagen. Dus daar zijn we over gaan schrijven. En dan van die Be Brave. Hey Lotte! Ik weet niet wat zij doen. Nou, als je kijkt naar hoe het eraan toe is met het nachtleven, dan heb ik wel een gemis aan hoe het voorheen was. Het oude normaal, zeg maar. Ik hoop dat die mensen die zo lang hebben gewacht om uit te gaan, dat die denken, ja man, dit is inderdaad wat ik bedoel of zo. Dat zou leuk zijn. Inderdaad, wat je hoopt inderdaad altijd, want je hebt wel gedachten, dat is natuurlijk wat je hoopt. Dat gevoel dat wij hebben, dat je dat succesvol overbrengt. Maar in principe zou ik zeggen, het is voor iedereen die zich erdoor aangetrokken voelt of zo. Of denkt, oh, vet nummer.